hè? En dat die mensen die daar wachten, ja, dat die butler ook eventjes langskwam. En af en toe de mensen, ja, het wachten wat probeerden te veraangenamen. En weet je hoe die dat bijvoorbeeld deed? Hebben jullie een computer thuis? Ja? En zitten daar ook computerspelletjes op? Ja? Nou, dit is eigenlijk de voorloper van de computerspelletjes. Want in die wachtkamers, daar speelde hij onder andere schaken met de mensen. Hij kon ook kaarten, bijvoorbeeld. Maar wat hij ook kon, is, kennen jullie van vroeger het spelletje boterkaas en eieren? Ja? Nou, kijk, dat zag er vroeger zo uit. Deze is ook al 85 jaar oud. Wie zou dit spelletje tegen de butler durven spelen? Jij? Nou, kom er maar even bij staan. Ga maar aan die kant staan even. Zo. Kijk, boterkaas en eieren. Jullie kennen het, hè?